Met parlementariër Ramon Kodemusu van de ABOP spraken wij over een aantal zaken. Zo bracht de parlementariër naar voren dat de bewoners van het dorpje Guyaba hebben aangegeven dat zij binnen 2 dagen hun e-ID-kaart moeten maken en daarvoor speciaal moeten afreizen naar een andere plek. Is dat verantwoord? In 2 dagen zoveel mensen en ook nog rekening houdend met COVID-19. Waarom kan men wel tijdens de verkiezingen naar het dorp om de e-ID-kaarten te laten maken en op dit moment kan dat allemaal niet? Hiervoor vraagt de parlementariër de nodige aandacht. Maar ook roept hij de verantwoordelijke instanties, in deze het ministerie van Openbare Werken. Maar hij legt dit ook voor aan de president en de vicepresident voor wat betreft vuilophaalproblematiek in het district Para. Het district dat de toeristen verwelkomt via onze internationale airport. En wanneer ze daar langs rijden, moeten zij hopen vuil langs de weg zien. Daarvoor vraagt de parlementariër ook de nodige aandacht. En we spraken met hem ook over enkele andere actuele zaken. Wat er gaande is, het is zo dat die mensen van het dorp Guyaba binnen 2 dagen tijd hun e-ID-kaarten in orde moeten maken. En erger nog, die mensen moeten helemaal naar DBG gaan om hun ID-kaarten in orde te maken. En u begrijpt nu met de COVID-situatie nu, ik vind het niet verstandig. Dus ik vraag de regering om toch een manier te zoeken. Dus een team van CBB naar het dorp te sturen om die ID-kaarten voor die mensen in orde te maken. Lijkt mij verstandiger. Omdat het moet niet zo zijn dat wanneer we naar de verkiezing gaan, dan is het wel mogelijk om een team naar het dorp te sturen om die ID-kaarten voor die mensen te maken. Maar nu is het zo dat die mensen helemaal naar daar moeten gaan. Dus laten we die mensen die zulke behandeling niet geven. Ik vind het niet juist. Het is niet gepast. En laten we in de toekomst kijken. En het moet kunnen. Het dorp Guyaba telt bijkans, ik denk, duizenden inwoners zijn er daar. Ja? Het dorp verdient een afdeling van CBB. Laat men een kantoor van CBB daar opzetten, zodat die mensen hun burgerlijke zaken daar gedaan kunnen krijgen. Dus dat is mijn voorstel naar de regering toe. Gaat u daarvoor pleiten in het parlement? Dat ze een afdeling van de CBB daar krijgen op het dorp? Tuurlijk. Gisteren zou ik het aanhalen, maar door omstandigheden kon ik de vergadering niet bijwonen. Maar ik ga kijken, de eerstvolgende vergadering, zodra de mogelijkheid bestaat, dan ga ik het even aankaarten. Ja. Maar dit vind ik even niet gepast. Ja. En de dorpsbewoners, die hebben u speciaal hiervoor, ze hebben u gevraagd om dit onder de aandacht te brengen? Tuurlijk, die mensen hebben me gevraagd om dit onder de aandacht van de regering te brengen. En ik hoop dat de regering gehoor geeft en werk van maken. Ja. Een andere zaak wat ons ter oren is gekomen, heer Kodemusu, is dat van de vuilophaal in uw district. Ja. Wat kunt u ons vertellen over de vuilophaal in uw district? Kijk meneer Ganesh, ik ga je eerlijk zeggen, ik schaam me dood als parlementariër van het district, vooral als coalitielid, ik schaam me dood. Ik vraag me af, als er een vicepresident is en een president is, wie op de hoogte zijn van wat er gaande is in het district. Want dit kan niet. Dit kan niet, je kan het niet maken. Kijk het district nu. Overal waar je gaat, mensen klagen. Als parlementariër, je kan bijna niet uitstappen. Die mensen vallen je van kop tot teen. Dus laat de president en de vicepresident kijken wat ze voor het district kunnen doen. Maar wat is de exacte situatie rond vuilophaal in uw district? Het wordt niet opgehaald? Het wordt helemaal niet opgehaald. Al die hoeken zijn nu grote hopen met vuil en die dingen. En het kan niet wanneer het heeft gerekend. Alleen maar morserij. Weet je, honden. Weet je. Dus laat de regering toch een manier zoeken. Er is altijd een mogelijkheid. Kijk naar die andere districten. Geen enkele district in Suriname is niet verkeerd nu in zo'n situatie. Alleen Para zie je dit. Ik vraag me af,
Waarom? Ja, dat zou ik u ook vragen. Wat is de exacte reden dat het veld niet wordt opgehaald? Misschien die ondernemers hebben hun geld niet gekregen, maar dan laat de regering toch een manier zoeken zodat die mensen aan hun geld kunnen komen. Want zo kunnen we niet doorgaan. Ja. Para verdient dit niet. Weet je, wat hoor je nu die mensen zeggen? Oh, ze willen weer een schone para. En als we de zaak politiek moeten bekijken, dan wat ga je straks krijgen? Beide partijen gaan geen kans meer daar hebben. Want mensen gaan de zaak direct linken met politiek. Als je nu para kijkt, kan je zeggen, para is nu van de ABOP. Dus laat de vicepresident vooral een manier zoeken voor de DC of wat dan ook, om die vuilophaal aan te pakken. Maar wat was uw oplossingsmodel? Want als parlementariër moet u niet alleen het probleem aankaarten. Zijn er oplossingsmodellen? Wat ziet u als een oplossingsmodel? Kijk, wanneer je een huis hebt, wanneer je het moet draaien, dan soms hoeven mensen daar buiten niet te weten wat je gaat doen. Maar je moet een manier zoeken om oplossing te brengen. Dus van hieruit doe ik ook een beroep op onze burgermoeder om te kijken, al is het met een ondernemer of wie dan ook, tot een oplossing te komen. Want zo kunnen we niet verder. Zo kunnen we niet verder gaan. Ja. Para verdient het niet. Dus dat is mijn zorgpunt. Ja. Heer Kodemusu, u bent onlangs in het nieuws geweest omdat u een mevrouw die het niet meer zag zitten. Ja. U hebt haar tot andere gedachten gebracht. Ze wilde zelfmoord plegen, springen vanuit de Weidenbosbrug. Kunt u ons een update geven? In ieder geval gezegd, wat is er gebeurd met die mevrouw en de kinderen? Zo, dus het was, ik kwam die dag van Marowijnen, richting Paramaribo. Ik zag die dame de brug oplopen. Toen zeg ik van, hé, die dame huilt. Toen zeg ik aan mijn chauffeur van, hé, meneer, stop even, laat me even checken wat er gaande hier is. Ik ben er gegaan. Ik heb die dame gevraagd, mevrouw, wat is gebeurd? Waar gaat u? Ze zei me van, ik ben positief bevonden en ik heb geen raad meer. Ik ga springen. Ik heb gevraagd, met die kinderen? Waarom? Zijn er geen andere problemen? U heeft andere problemen. U moet me zeggen. Toen zei die dame van, kijk, ik kan mensen dingen hier niet zo in de media brengen. Maar er zijn mensen die pinaren in dit land, meneer Ganes. Er zijn mensen die pinaren in dit land. Omdat die prijzen in de winkels. Laat de regering iets eraan doen. Omdat voor andere mensen is het echt zwaar. Bepaalde mensen denken van, hoe ga ik morgen eten? Eten. Voor het eerst heb ik dit meegemaakt. Eten mag niet zo duur zijn. Eten mag niet zo duur. Armoede is dat heel ding. Kijk hoeveel mensen nu proberen om een eind aan hun leven te brengen. Omdat die mensen hebben geen mogelijkheid. Die mensen pinaren. Bigi smaitja sing. Nyasan no mag diri so. Me kere kere lip de bigi project voorlopig. En de mal luku de nyagi deportisme. Want mooie taki ai stabilisatie, we hebben nu een stabiele koers. Voor mijn part, we hebben geen stabiele koers al. Want als omzetbelasting wordt aangepast, dat wil zeggen, we gaan nog steeds naar boven. Men doet het op een indirecte manier. Maar het is nog steeds, onze koers wordt steeds met de dag aangepast. Dus laat de regering een manier zoeken. Dat ik hier desma pinanya no mag diri zo. Mek de malu kwam fasif staf sangi desma. Nyano mag diri zo. Angrek hier desma. En dat is dat heel ding. Maar mevrouw Kisjepi? Ja, ik zit dat rakarta ging 1 voor 12 ook een schakel in. We die contact ook toe, we bel, we motiveren. Dus het gaat nu de goede kant op. Maar er zijn zoveel andere gevallen. Weet je, dat is maar nego jumpo dape. Maar je hebt zijn baka ook. Weet je. Dus kolu kwam fasi als een nego even. Er zijn mogelijkheden, manier de fuka saf sani. Maar twee kwisa sani, kolu kuko horrikelen naar de portiwan. Vuil ophaal nou aan de morobigi probleem dus nou in het district fee. Sarah de Strasan, meneer Kodemusu.
Lokelijk voor sabi para probleem ook is huisvesting. Dus je hebt mensen daar met grondproblemen. Mensen moeten hun grondpapieren krijgen, we zijn bezig. Dus huisvesting. En natuurlijk werkgelegenheid. En tot nu toe, kijk, de regering is niet van plan met zoveel grote projecten te komen. Maar tot nu toe heb ik niks gehoord van para. Laatst we doen een beetje stadszender voor een schoolcampus. Tel ik no de 0,0. Next nee go door dat morgen. Marowijnen, no die Marowijnen boven. Van een tak van, mijn tak was corona maar kon dat. Of para. Wat doen we para? Wat doen we para? De man vergeet para? Nee toch. Dus wat para betreft dit moment, ik rekeer ik een beetje project naar para toe. Ik kost dat para wordt ook geteld. Sabi, rekeer denk para. Dus dat is mijn zorgpunt op dit moment. Ja. Meneer Kodemusu, volksvertegenwoordiger, parlementariër, heeft u een boodschap voor de jongeren om een vernietiging in de binnenstad? We keuren het af. Als er mensen zijn achter dit, laten we dit niet doen. Het land Suriname is van ons allen. If we want to irritate you, no go pouring na trasmasani. Want no je pot de jongen een probleem. Want dadelijk het is goed te achtervolgen, want is er nog meer revenue zodat de stad gaat het niet zo laten. En dus man is die, to de also gewoon de jongen dat ik gosroto. Dus als jongere, je moet je niet laten pakken door smasa barik de doelba. Dus masa barik de doelba, mek de rustig. If naka als de wan creëer, mek de zelf go creëren. Maar no mek de jongen voor de zelf gede mek de gebruik. Dat is dat hele ding. Want waarvoor? Wat ga je daarmee bereiken? Niks dan. Maar ik borgo van Kondre en ik parlementariër, ik ben schrikkie toen je de beelden voor vernietiging. Tuurlijk je schrikkie, ja. Want ano LPI ubroko to, tak fus mak mota LPI ko ubroko sani na foto to. Het zijn mensen met gezonde verstand. Dus miskrikken ja. Maar luko sana consequentie no. No de jong was a belolo in a foto so. Na de wadi na probleem no ta. De wadi na probleem no ta. If nas ma paiden of sang, bekan op samoro. Ano live onap de sanat van odi na kondre. Wan rust, wan welvaart, wan gezond volk, wan liefde vrede.